Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. De 10e competitiewedstrijd voor Cambuur zit op het programma. De tegenstander is Volendam. Daarover dadelijk meer. Maar we zeggen eerst even om eens zinnen op de training. Hey, wie hebben we daar? Is dat Robin Molen? Ja, wist man. In de sportcast al onkundige. Het wordt even, maar hij is er. Hij is onder het mooi trainen nog lang net fit. We komen hem later nog wel weer een keertje in. Ek op de training aanwezig, Nicky Soeren en Tyrik Mercera. Die gingen voor de lange reis naar Curaçao. Joegen Dik advocaat, de Hoorn en Dikkie zei, ga maar op de bank zitten. 2 keer niet gespeeld. Doordat ze net spelen, ja, door de jongens eigenlijk heel weinig, dat is logisch. Want dan ben je eigenlijk daar maar wat. Een 3 keer een trainingje. Dus we moeten zien hoe dat... Het zei ik nou zo'n jetlag, hoe noemen ze dat. Maar daar had ik nog les van. Dus dat maakt goed een chance. Ze hebben het allebei die of net. Maar ja, zo ben we het aan het patiënt. En de rest is gelukkig een keer normaal. Mercera, dat is geen twijfelgeval. Hè? Die jongen die speelt gewoon, die kent dat echt, denk ik. Als je die had, protte minuten maken de laatste tijd. En dan net is het 2 weken. Maar voor de weken daarvoor had Rijk een protte minuut. Dus je krijgt iets verder dan Nicky Soeren. Dus Nicky kent een manje. En dan hadden we wat trainers in de been. Maar misschien doen we het morgen wel weer shotten. Het bleef toch een bijzonder affiche, Volendam. Mooi Muren, mooi Veerman. Een lastige klant, nee? Ja, ik ben lastig klant. Maar bovendien ben fantastische jongens. Maar ja, morgen even net. Hè? En, maar dus ik vertrouw aan hoe we bezig zijn met de uitzondering. Daar kom ik steeds terug. Maar daartussen wie het gewoon stond goed. We kregen protocollen. Ja, dat jou meer vertrouwen. En zo, of wij net zien de jongens spelen kennen, dan mogen we net op voetbal ingaan. En dan mogen we net Cambuur wezen. Nee. Dan mogen we zeggen, nou, we doen het met mij. Nee. Hoe de spitsen sprutsen, ja, ze moeten iets schakelen worden. Veerman, die lange Veerman, in die toeken muren, het zijn hele goede spitsen. Bryant Nieling is een van de centrale verdedigers die hem van de houden maar naar alle gedachten de bewaking van Henk Veerman. Nou Bryant, ik heb nieuws voor je. Meestal als Henkie Veerman in het Cambuurstadion verschijnt, dan scoort hij. Nee, dat wist ik niet. Maar dat gaat morgen ook niet zo zijn. Dus. Juist, dat willen wij horen. Dat gaat morgen niet gebeuren, Brian. Nee, zeker niet. Je gaat die Henkie Veerman aan banden leggen. Zeker weten. Want ja, kijk, als je nu deze weet te winnen, dan gebeurt er echt iets, denk ik. Hè? Want ja, jongens, we zitten nog te wachten op een eerste overwinning in dat stadion. Hè? Ja, wat ik zeg, als we morgen weten te winnen, dan is het ook gelijk de eerste winst in het nieuwe stadion. En ik denk dat we dan niet moeten stoppen zijn. Spreek af. A. Henk Veerman scoort niet. B. Cambuur wint voor Volendam. Deal. We zullen het zien, dit is de opstelling van Cambuur. Maar Rulke in het plak van de blesseerde Michael Kieftenbelt. En voor de rest liet Henk de Jong de basis steen Saatistier in de wedstrijd in VVV Venlo. Nou, ik zou zeggen, geniet je in alle gevallen van het beeld wat je nou ziet. Want er is nog wat te zien. Dat zal in de ring van deze uitsturing wel een beetje oors worden. Het is Volendam dat de onvalt ziet. Dat doen ze in de 24e minuut. Bal komt bij Robert Muren. En dan weet je het, dan is er gevaar. Dan is er altijd gevaar. Hij viert dat tamelijk ingetogen, maar we constateren. Maar hij zet Volendam in de 24e minuut wel op vastsprong. De supporters vieren dat doelpunt. Zat een doelpunt, viert weer een mat. Het is Old Chic, de gevaarlijke onvaller van Volendam. Die tussenonval opzet. En tussen 2 man in die het beide net echt lekker ingriepen. Is het uiteindelijk Robert Muren die het weet te profiteren. Want ja, hier binnen dan toch Mercera en Van Mullen gewoon te let om die spits van het scoren nog te houden. En zo rint Cambuur in de eerste helft alweer achter de feiten aan. Kim Volendam een speeltje spelen, die werd ze van houden. Lekker achterover leunen. En dan maar zien wat die chinstander ervan bakt. En er is altijd nog die Jos Boeten. Wat een heerlijke voetballer is dat steeds. Dat is Bilal Olcik. Hier komt hij naar binnen tot schot. En nou, dat krult krijgt net. Want als hij wel krult, dan hangt hij erin. Dan gelukkig voor Cambuur. Bloot het 1-0. Hier is hij weer aan de bal. Olcik. Hij jouwt hem net al. Hij geeft altijd voor eigen succes. Dat doet hij nou ook. Maar hij rent lang nog terug. En dan komt hij weer een schot. Er zit nog een handjongen van keeper Thijs Jansen. Maar die gaat er net in. En zo wit Cambuur dus keer behind te horen. Een 1-0 even staan. En binnen dus nog al je kansen. Goed wie het net in de eerste helft. Het weer wel eens wat gesapig had ik dat witbroeken mooi. Maar dit is een heerlijk stekbalsje verzeld van Mercera op balk. En dit hier bij ze matten.
Dit is de kans van Cambuur West in de eerste helft. Hij wil het zelfs ook om de bal in die goal te krijgen en om de 1-1 op het boer te krijgen. Keeper is hij voorbij, maar dan zit er nog Amefor, Mavuna Amefor, afkomstig van Eindhoven, die bal van de line helpt. En zo komt de rest met een 1-0 vastsprong van Volendam. En is er in principe nog niks aan de hand en komt er echt actie in de tent, meer actie in de tent. Er is een wissel. Rulke is eruit hellen. Hij is vervangen door Ilias Alhaft. En dat weer een verbetering. Deze bal gaat naar de linkerkant. Naar die smaakmaker van Cambuur. Benjamin Paul. Tjoep, voorbij. En ja, zeker. Dan komt er een knibbeltje van Gledwin Curiel. En dan weet je, de kan maar één straf opstaan. Standteubende scheidsrechter dochterdek. Hij is verbaasd. Maar dat mag hij net wezen. Want let eventjes op. Hier komt het knibbeltje, want hij is linksom, rechtsom en hop, daar is knibbeltje. En dan komt de penalty. Ja, dan Cambuur het er een stukje fjouwer mist. En dan maar uiteindelijk Michael de Leeuwen doen. Docht hij dat dan wel goed? We zullen dat zien. Doink. Nou, of dit goed is, zeker. Ja, prima penalty van Michael de Leeuwen. Hij rost hem heerlijk in het kruis. Keeper Kein van Oevelen totaal kansloos. En dan is het in de 53e minuut 1-1 bij Cambuur in Volendam. En dan is er van alles mogelijk. Maar er komt een orenbedreiging op Izar. En dat is het waar. De mist. Hier is Marsman. Invallen voor de blessure Paul. Leidt de bal weer om. Kan er dan een onval opzetten? Ja, daar gaat Mark Diemers onderuit. Hallo scheids. Krijg ik geen penalty? Nee. Hij krijgt geen penalty en ik denk dat dat echt terecht is. Ja, eventjes, ja, nee, hij valt wel heel erg vrijwillig de onvierder van Cambuur. En dit, wat doet hij mee voor daar? Die houdt de kopstoot door een balk. Dit is, nou ja, het is een dieperieerde kaart. En wat doet die skiertje dan? Ja, ik weet het. Het is mistig, het is damp, het is diezig. Je zegt het al, je net meer zo helder. Maar balk om meerdere redenen, maar poink, dit is toch een dieperieerde kaart, zo je zeggen, voor Amefor. Hij krijgt hem net, de centrale verdediger van Volendam, maar steenbleven. Balk is verbjusteren en staat er gewoon binnen bij echt verbjusteren. Want wat moet je nog vertellen over een wedstrijd die je net joggen? Ik zou het niet weten. Ergens moet je op het geloel gaan. Daar zit een surrealistisch palet van je eigen. Dat domineert wat door de mist. Scheidsrechter Teuben had ik nog geïnformeerd bij de trainers. Wat doen we daar nou mee, jongens? Trofvoetbal is het, Henk de Jong. Trofvoetballen, zei het Rick Kruis. Ja, zo, terug. Nou ja, het mooi had je al eerst van de middellijnen bij de doels zijn kunnen. Nou, dat weer het geval, heb ik begrepen. Wij op de tribune, al die 14.000 mensen op de tribune, die hadden het meeste net meer versioen. Misschien die mensen die achter deze goal zitten, die zeggen dan, wij zeggen dat ik vaak een redding van Oevelen, de keeper van Volendam, die het op een kopbaltje, want we kennen het hier dadelijk wel zien, van Balk die dit schot onderbrekt, tok. En dan gaat hij de krek net in. Dit hier de 2-1 voor Cambuur wezen om te verzels, maar dat is het net. Ja, en dan weet je dat er altijd nog iets gebeuren kan. Hier is het Van Mullen die een beetje al te enthousiast het duel ingaat. Oertreding is daar. Assistent vlagget. En dan krijgt Volendam nog, ja, ik zou gaan zeggen een corner te nemen, want daar leidt hij zo wat. Maar het is een vrije trap onder de rechterkant. Nou, let op. Vaste 4. Had je wat Sjen kennen, weet dan dat deze bal er uiteindelijk ingaat. Jazeker. Via Brentley Cuvas. En dat docht hij in de 92e minuut. 4 minuten extra tijd worden er nog bij telt bij deze wedstrijd. Hier misschien ik wel oorskend. Maar ja, als je het goed doet, dan maakt ik maar heel goed van. Daar komt de voorzet afkomstig van Bilal Olcik. En daar is Brentley Cuvas die er maar dan uiteindelijk in krijgt. Ik zei het in de slotfase 2-1 voor Volendam. Cambuur beziekt het nog van alles om daar wat aan te doen. Maar ja, wij hebben op de tribune het idee gewoon dat het al die krek met slagen is. En doet wij na de tijd toch maar eens even de uitslag controleren. Blijkt er dat ik weer te wezen. Want deze bal gaat er net in. Je jaren dan het publiek wil opvjeren. Het is weer Remco Balk. Oh, even zien. Kregen we hier wat zien? Ja, nee. Komt er inderdaad net in. Keeper die pakt die bal. En dan is het Dien bij Cambuur in Volendam. Wedstrijd zit erop. Cambuur verliest weer in het eigen stadion. En dan moeten we toch constateren dat met de eerste helft van de Ljouwerkant bepaald net goed weer. Nee, maar we hebben hier een dikke kans. Balk. Ja, een dikke. Hè. En zo die shit zij erin. Muren krijgt hem en die gaat erin. En bij ons gaat het er net in. Tweede helft weer beter. Dan kan ik wisselen. Mijn boetenspeler die dan een 3 kwartier spelen kan. Maar toen kreeg ik het goed voor elkaar. Hier werd het middenveld ik beter staan. En toen werd het echt een beetje Cambuur voetbal bij Vlaaren. En dan mag je gewoon die kans een keer uitgegeerd. Zo simpel is het. Dan kom je met 1-0 achter. En dan gaan zij spelen wat ze graag willen. Ze gaan wat achterover leunen. Het wordt heel ingewikkeld. En dan komt jouw moment. De penalty. Jij mocht hem nemen. Dat was van tevoren bekend. Nou, die zat er wel in, hè? Ja, ik denk ook een goede actie van Benji.
die 16 meter in gaat en die eigenlijk omver wordt gelopen. Ja, weet je, wij voelden ook in de rust van we worden niet weggespeeld. We zitten in de wedstrijd, alleen we moeten iets meer risico durven te nemen, door durven te draaien, de juiste keuze op de juiste benen inspelen. En ja, dan maak je vrij snel die 1-1 en dan zie je ook, er komt wat energie in de ploeg. En ik denk dat je tot aan de 80ste minuut, denk ik dat wij wel wat bovenliggend waren. Niet per se met hele grote kansen, wat schietkansen. Ik denk dat die keeper nog een bal uit de hoek ronselt. Ja, jij zegt het, Michael. Ik heb het niet gezien, hoor. Nee, snap ik. Ik moet zeggen, ik heb die laatste goal heb ik ook niet gezien. Dat weet ik ook niet. Nou ja, dan gebeurt er in zo'n tweede helft van alles. We staan hier nou ook nog in de mist. Het wordt mistig. Je zult stadig al minder. Wij boven helemaal niks meer. Dan komt de skiershorter bij Dij en bij Rick Kruis. Wat weer de vraag? Nee, of het nou zeg, nou ik zeg het wel, maar let er niet meer. Maar ja, de kerst net die meesten nog niet hoe sturen. Hè? Dus wat we toen na 8 minuten zat te spelen. Dus daar we zijn bij de terugspelen. Dat is toch een gekke vraag, want hij moet alleen nog maar beoordelen. Zul ik vanuit de middenlijn de beide goals nog? Antwoord ja, Spili. Antwoord nee, kappen. Nee, maar dat zegt ze. Hè? Op dat moment zegt ze. Hè? Dus wat ik hoor, daar wil wijsje in. Alleen hier met de televisie te maken. En dit is de stand. FC Den Bosch in Helmond Sport nog Bob on. 21 uur 10. Brabant Rules. Excelsior zit op het Venkentouw. De Graafschap en Dordrecht in die hele trits. Die zitten er echt om te komen. Cambuur op een sectie in de plak. 10 uur 10. Onderaan Vitesse. 6 punten in mindering. Nou 4 punten uit 10 wedstrijden. En ons zag hier dit Cambuursjournaal. Lang reis krijgen de Cambuurspelers net, want man die zit alweer de komende wedstrijd op het programma. Thuis, in FC Eindhoven. En dan ben wij de verzeld steeds die weer, maar een nieuw Cambuursjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken terug bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer.